Mijn naam is Marga Vermu en ik ben burgemeester van de gemeente Sluis. En elke aflevering zal ik één vraag die gesteld is door een inwoner, of soms een groepje inwoners, beantwoorden. Meneer, u heeft vast een vraag voor onze burgemeester van Sluis. Ja, ik heb een vraag. Ik zou zeggen van samen de plaatsen, de gemeentes op het Rijn, zeg maar. Ik iets kan gedaan worden, dat niet zo verpoverd. Maar het is toch echt wel, zeg maar, weinig onderhoud, misschien ook weinig mensen, dat weet ik niet. Maar het is toch echt wel, het wordt echt wel, de gemeentes worden echt, de plaatsen op zijn Rijn worden slecht onderhouden. Okay. En kunt u iets specifieks opnoemen wat u gezien heeft? Ja, ik zou maar zeggen, de straten. De terrassen, ik zou maar zeggen, het wordt heel niet goed meer onderhouden. Okay. Zodat ik denk dat misschien te weinig personeel, dat mag ik niet over oordelen, dat weet ik niet. Dus dat is het enige dat ik verder heb ik niet veel klachten over de gemeente Sluis. Dus Sluis een beetje schoner en een beetje netter? Ja, dat zou ik gewoon zeggen. Okay. Ja, bedankt voor deze vraag. Als gemeente zijn wij verantwoordelijk voor de aanleg, het onderhoud en het beheer van de openbare ruimte. En met openbare ruimte bedoelen we bijvoorbeeld pleinen, wegen, sportvelden, nou, alles wat zich in de openbare ruimte bevindt. En daarbij streven we naar een bepaald onderhoudsniveau. Dat onderhoudsniveau dat zal beslist niet het niveau zijn van de gemiddelde tuin van onze inwoner, denk ik. Maar wat heel veel mensen nog zeker niet weten, gelukkig steeds meer mensen, is dat u via onze website, dus via www.gemeentesluis.nl, daar heeft er een aparte button op die website en daar kunt u een melding openbare ruimte doen. Een zogenaamde MOR-melding. MOR staat voor melding openbare ruimte. En u kunt daar melding doen over een kapotte straat of een stoeptegel die los ligt. Of als u ergens een hoop met rommel ziet liggen in de openbare ruimte. Of u heeft last van een kapotte lantaarnpaal. Dat kan allemaal via die melding openbare ruimte op de website doorgegeven worden. Ik heb het zelf ook een keer gedaan en het was vrij snel opgelost, moet ik zeggen. Want als we het niet weten, ja, we hebben nooit het hele gebied natuurlijk van gemeente Sluis altijd elke dag in beeld. Ja, dan kunnen we er ook weinig aan doen. Dus geef dat soort meldingen door via de website en dan komt het ook gelijk terecht bij het goede adres die er ook iets aan kunnen doen. Ik hoop dat u hier iets aan heeft en dat u ook gebruik maakt van die melding openbare ruimte. Heeft u misschien ook een vraag voor de burgemeester van Sluis? Maak dan thuis even een filmpje met je vraag en stuur die dan op naar joel@rtvscheldemond.nl.